chille plek hier in Cairns. Echt super. En waarmee komt papa dadelijk hierheen? Met helikopter. Wat zei je? Met helikopter. Ja, dat is leuk hè? Ja. Daar in de verte zien we een stipje. Wat is dat? Papa helikopter. Ja, papa helikopter. Dat is gek, hè? Je weet dat we naar bed gaan, hè? Nee. Jawel.